vierde zondag van Pasen. De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. In die tijd sprak Jezus tot zijn leerlingen: ik ben de goede herder. De goede herder geeft zijn leven voor zijn schapen. Maar de huurling, die geen herder is en geen eigenaar van de schapen, ziet de wolf aankomen, laat de schapen in de steek en vlucht weg. De wolf rooft ze en jaagt ze uiteen. Hij is dan ook maar een huurling en heeft geen hart voor de schapen. Ik ben de goede herder, ik ken de mijnen en de mijnen kennen mij. Zoals de Vader mij kent en ik de Vader ken. Ik geef mijn leven voor de schapen. Ik heb nog andere schapen die niet uit deze schaapstal zijn. Ook die moet ik leiden. En zij zullen naar mijn stem luisteren. En het zal worden één kudde, één herder. Hierom heeft de Vader mij lief. Omdat ik mijn leven geef om het later weer terug te nemen. Niemand neemt het mij af. Maar ik geef het uit mijzelf. Macht heb ik om het te geven en macht om het terug te nemen. Dat is de opdracht die ik van mijn Vader heb ontvangen. Woord van de Heer, wij danken God. Vandaag de vierde zondag van de Paastijd. Al decennia lang ook roepingenzondag. Geroepen zijn, wat betekent dat? Velen denken daarbij aan priesterroepingen, roepingen tot het religieuze leven of tot andere christelijke levensgemeenschappen van leken bijvoorbeeld. Wat betekent dat toch, geroepen te zijn? Het evangelie geeft ons een eerste antwoord. Jezus zegt, mijn schapen luisteren naar mijn stem. Geroepen zijn betekent voor een christen dat je geraakt wordt door Jezus. Johannes de apostel van de liefde verwoordt zijn geraakt zijn als volgt. Hoe groot is de liefde die de Vader ons betoond heeft. Wij worden kinderen van God genoemd en we zijn het ook. Johannes is als leerling van Jezus tot deze ontdekking gekomen. God is liefde. En als gevolg daarvan is hij met die Jezus op pad gegaan. 3 jaar lang. En ook dat is een wezenlijk onderdeel van het geroepen zijn. Wie ervaart dat God de Vader hem of haar roept en lief heeft, wordt uitgenodigd om met Jezus op pad te gaan. Je dient zijn leerling te worden. Jezus zegt immers, wie mij ziet, ziet de Vader. En ook, ik vind de vervulling van mijn leven in de Vader. Letterlijk zegt hij, mijn spijs is het de wil van de Vader te doen. In hem wordt heel mijn honger gestild. Iemand die zich dus geroepen weet, dient met Jezus op pad te gaan. In die zin kun je een geroepene vergelijken met iemand die verliefd is. Het is bepaald niet raadzaam om bij verliefdheid direct aan een vaste relatie te beginnen. Je dient elkaar te leren kennen. Wat heb ik in de kuip? Je dient ook te ervaren wat het betekent dat je aan een ander wilt toebehoren. Dat is immers de christelijke uitleg van het woordje liefde. Ik wil er zijn voor die ander, in goede en kwade dagen, al de dagen van mijn leven. En daarom is voorzichtigheid geboden en niet te vergeten de tijd van kennismaking en rijping. Het betekent ook doorgaan bij tegenslagen, wanneer ik het even niet zie zitten. Houden van betekent namelijk voor een christen ook volhouden. Johannes zegt over zijn geraakt zijn ook nog het volgende. De wereld kent ons niet en begrijpt ons niet. Dat zullen verliefde stellen ook meemaken. Wat zie jij toch in haar of hem? En inderdaad, vaak is er schepsis bij anderen omdat ze jouw vlam niet kennen. En zo reageert ook menigeen wanneer het gaat om mensen die ervoor kiezen
om met Jezus op pad te gaan. Wie als geroepene met Jezus op pad gaat, mag in hem de goede herder ontdekken. Je mag ontdekken, hij is geen huurling. Hij laat bij gevaar zijn schapen niet in de steek. Jezus, de goede herder. En wat doet hij? Hij geeft zijn leven voor zijn schapen. En daarom heeft God de Vader hem lief. Op een andere plek in ditzelfde hoofdstuk zegt Jezus hierover: hierom heeft de Vader mij lief, omdat ik mijn leven geef om het later weer terug te nemen. Niemand neemt het mij af, maar ik geef het uit mijzelf. Johannes heeft zijn geraakt zijn door Jezus niet uit boeken. Hij heeft de goddelijke liefde ontdekt door met Jezus op pad te gaan. Uiteindelijk stond hij zelfs met Maria, de moeder des Heren, onder het kruis. Hij liep ook toen niet weg. Hij liet het geheim van Jezus' liefde aan zich gebeuren. Samen met Maria werd hij op dat moment het fundament van de gemeenschap die wij nu de kerk noemen. En het einddoel van die gemeenschap rond Jezus betekent dat we uiteindelijk thuis mogen komen voor de troon van het lam. Verdrukkingen echter worden aan deze gemeenschap die door Jezus is aangeraakt niet onthouden. Daarvan getuigt ons de eerste lezing. Toch waren de leerlingen vervuld van vreugde en vol van de Heilige Geest. Roepingenzondag. Het mag betekenen dat ik de roepstem van Jezus in mijn leven toelaat, zoals ik een geliefde mens toelaat. Vervolgens probeer ik hem te leren kennen. Dat wil zeggen, ik ga met hem op stap. En tenslotte tonen ons de lezingen: je bent in je roeping niet alleen. Wie Jezus volgt krijgt deel aan de gemeenschap van zijn leerlingen. En vanuit die gemeenschap mogen we dan die liefde van God delen met anderen. Mogen deze zondag van de goede herder ons op het goede spoor zetten, om telkens opnieuw Jezus' stem positief te beantwoorden, door leerling te worden en vooral ook te blijven, en wel binnen de gemeenschap van de kerk. Amen.